Een van de moenen die het flink onder handen namen worden mat is de Alfa Poldermoenen bij Wommels. De wierken moeten vervangen worden en vooral de kantjellen binnen de min onta. Die binnen zo'n de bouw van de moenen in 1847 nooit vernaaid of onderhouden. En daar maakt een expert ook hier. De molenmakers, dat is een speciaal vak worden. Dat ben net zo'n soort meer. En ja, die moeten er maar onder zet. En omdat het maatwerk is, moet elke kaam moet er inpast worden. En het is net iets met een hand maken. Dus er is ook net een kaam gelijk in het ding. Dus kost het een soort geld. Stichting De Frieske Molen, eigenaar van de moenen van Wommels, krijgt de komende 6 jaar 1,2 miljoen euro van het Rijk. Hiernaast jouwen de provincie en de gemeente net nog niet een ton. Maar al dat geld is lang niet genoeg voor de 42 moenen. Voor het normale onderhoud wel, maar zoals we hier achter zien, dit is een hele grote restauratie en daar heb je dus meer geld voor nodig. Daar is die 50.000 net genoeg voor. En dan vragen wij via restauratieondernemings, zoals deze, vragen wij geld aan, nog eens een keer bezoekje bij de provincie, want die heeft ik restauratiefondsen. En oren dat we dat een part in het onderhoud, wat we hier die 50.000, en het andere part maar we dan uit de fondsen krijgen. En dat wordt nog een hele tour in deze tijden van economische crisis. Als het dus net slag is, dan mag je misschien een restauratie in partjes doen. En dat net in één keer, want het meeste is natuurlijk als je ingrepen doen, dat je dat in één keer doet. Je maakt ik beziekje om het zodanig te doen, dat het net zo wordt dat ja, op een gegeven moment dat het zo wat verterd is. Dat is net de bedoeling. Dit is het gaande werk, hè? Dit is het hart van de moenen, mooi de boppenas en dan de koningsspil naar onderen en dan is dit het gaande werk. Die de viezel aandreeuwt om de polder droeg te melden. Daar gaat het om. Dat is tegenwichten.